Well, en otro informe, campaña conocida en comunidad como I Love My Body, aguardo creada para varias organizaciones para así concientizar a jóvenes para respetar y estimar el mes y la curva. Fue inicio campaña I Love My Body, enfocada principalmente en los jóvenes. Un estudio conducido para 3 estudiantes de Holanda demostró que no me está enfocado solamente en los jóvenes, pero en el mismo momento me está educando mayor también y mayoría parte con papá arriba el tópico de sexualidad con ayunan. Estudios así ha demostrado que mayor na hopipia no te mira importância de papi com ayuna arriba el tópico de sexualidad. En realidad que o jovem não está informar por meio do seguinte meio não. Se você mira bom, eu vou não pôr informação seja via uma organização ou via escola ou hasta via internet, pero em caso mesmo não está informação valiosa sobre o tópico de sexualidade, saúde sexual e todo aspecto não dessa aqui. Estudiante na bem para duração de 4 semanas e na onda na constatar o seguinte ribe tópico de sexualidade de jovens arriba Aruba e a quantidade de embraço entre jovens. Op Aruba zijn in het jaar 2012 137 kinderen geboren. Dit is 12% van het totale geboortecijfer. Met name in de carnavalsperiode zijn er meer tienerzwangerschappen. En de oorzaken hiervoor zijn inadequaat anticonceptiegebruik. En dat komt mede doordat er tieners alcohol en drugs gebruiken. Familie Plenia wilde graag een lezing gaan organiseren voor ouders om het aantal tienerzwangerschappen te verminderen. Wij wilden graag onderzoek doen wat de behoefte was en waarover ouders dan graag zouden willen praten. Estudianten opten para buscar informação de forma de enquesta na vários escolas rond Aruba. Uit onderzoek is gebleken dat meisjes die weinig kennis hebben over anticonceptie een grote kans lopen op het krijgen van geslachtsziektes en op het krijgen van een kind op jonge leeftijd. Wanneer ouders vaak praten met hun kind over seksualiteit, hebben hun tieners minder kans op het krijgen van een kind op jonge leeftijd en het krijgen van geslachtsziektes. Wij zijn met z'n drieën naar verschillende scholen geweest, hebben daar enquêtes uitgedeeld over het onderwerp seksualiteit. We zijn naar Abraham de Veer geweest, naar Montplaisir College, naar Passo Pavuturo en naar Collegio Arubano. En we hebben in totaal 150 enquêtes teruggekregen. We hebben de enquêtes uitgedeeld aan de kinderen, zodat deze het aan hun ouders konden geven en het in konden vullen, zodat wij het weer terug konden nemen. En uit deze enquêtes is gekomen dat dus ouders behoefte hebben aan een lezing van Familia Plania. O resultado da enquesta aprova que Aruba tem necessidade para enfocar op maior não. Uit ons onderzoek is gebleken dat 80% van de ouders daadwerkelijk behoefte hebben aan een lezing over seksualiteit door Familia Plania. Maar 17% had hier geen behoefte aan. Verder hebben we ook nog gevraagd wat voor onderwerpen ze dan belangrijk zouden vinden tijdens zo'n lezing. En puberteit scoorde het hoogste met 58%. Anticonceptie en geslachtsziektes scoorden ook hoog met 48% en 49%. Verder hebben we ook nog gevraagd of ze informatie wilden over relaties, liefde en seks. En dit was 45% en 45,3% en 45,9%. Aan de hand van ons onderzoek en eerder gedaan onderzoek denken wij dat het zeker een meerwaarde heeft om een lezing van Familia Plania voor de ouders te geven. Omdat ouders correcte informatie moeten krijgen en moeten een manier krijgen waarop ze met hun kinderen kunnen praten over seksualiteit. Para notícia Avenochi, Rosane de Wever. El team de I Love My Body lo hace empuje para así informar mayor na ribe mejor forma con papi con ayuda tocante tópico de sexualidad. El team de I Love My Body lo visita compañía nang para así de forma aquí gare mayor nang ko hoy día ta hopi ocupar con vida diario por medio de workshops. Compañía nang hoy día ta concentrar riba e 3 P nang kuta Profit, Planet y People. Na onda por medio de campaña novo lo enfocar riba último P kuta People.